Goeiedag. Goedendag Bas. Peter? Ja? Peter Klein. Ja. Hi. Ik moet even goed kijken. Hoezo? Ja, of ze een natte neus is. Nee, maar nee, dat is de hond die binnen ligt. Oh, oké, want het staat hier, hè, natte neusjes, vieze Ja. pootjes, maar dat slaat niet op jou. Nee, gelukkig niet. Ik zag hier net nog iemand naar binnen lopen en die lacht heel hard. Ja, dat is een kennis van mij. Oké. Daar heb je verder geen relatie mee of zo? Nee. had Ik ben gekund. alleen. Oké. Hoe is het? Gaat hè? Ja? Weer wachten tot er weer mensen komen voor pakjes op te halen. Hè? Oh, dus jij bent een Een buurtpunt. Hoe heet zo'n punt? Een buurt. Een buurtpunt. Ja. Dus er komen hier pakjes binnen en die kunnen mensen dan... Oh ja. En dat doe ik dan voor UPS, DPD en DHL. En de mensen komen het halen. Als hier afgegeven is, die krijgen een berichtje van de bezorger. En dan wordt het opgehaald hier. En daar verdien jij iets aan. Maar niet veel. Ik doe het voor de aanloop aan de deur. Dat je een beetje aanspraak hebt en zo. Ja, ik ben gepensioneerd en ik ben alleen. Ik heb alleen de hond nog. Ja, en dan je ziet niemand. En dan op een gegeven moment dan heb je je eigen daarvoor ingeschreven of aangemeld. En dan komen ze bij je en dan komen ze kijken of dat mogelijk is. Oké. Nou, dan doen we dat, hè. Klinkt een beetje als af en toe eenzaam. Jo. Ja. Ja, als je 31 jaar samen geweest bent en ze is binnen een maand is ze weggegaan. Naar boven toe. Overleden. Hoe lang geleden, Peter? Dat was in januari 2020. Dat is Ja, 3,5 jaar. was dat nou net toen corona de kop opstak? Of vlak daarvoor? Net daarvoor. Net daarvoor. Maar wat is er dan gebeurd, Peter, als dat binnen een maand... Ze had een tumor in de long van 16 centimeter. En ja, het is eigenlijk binnen een maand was ze weg. Heeft ze veel geleden? Nee. Ze heeft niet veel pijn gehad of zo? Nee, want ze is 10 dagen in het ziekenhuis geweest in 2019. En toen heeft ze daar 10 dagen gelegen. Toen is ze met de verjaardag nog thuis geweest. En 2 januari is ze weer het ziekenhuis ingegaan en de 12e is ze overleden. Heb je wel fatsoenlijk afscheid kunnen nemen? Nee. Ik ben vrijdags bij de op visite geweest, of op bezoek geweest. Toen was alles nog goed. Ja, ze had wel morfine spuiten. En ze zou naar 6 toe gaan. En toen wou ze de longarts die wou er op een andere kamer leggen. Toen zei ze, nee, blijf bij die mensen liggen. Nou, dat is goed, blijf maar liggen. En ze had er dan geen telefoontje van of ik naar het ziekenhuis wilde komen. Want ze lag toch op een andere kamer. Stond het bed voor mij klaar. En ik kwam daar en ze zat eigenlijk heel raar in elkaar op het bed. En geen reactie meer, niks. En toen ben ik daar tot 7:30 s'avonds geweest. Dan ben ik naar huis gegaan en 's nachts om 3 uur krijg ik telefoon. Of ik maar even naar het ziekenhuis wilde komen, want ik moest papieren tekenen voor het mortuarium. Toen ben ik met de buurman naar het ziekenhuis gegaan en ja, dat was het. Je hebt niet normaal afscheid kunnen nemen en ja, wat doe je er dan? Maar dat is wel Tja. een hele zure appel dan. Nou, het is geen zure appel, het is een kist vol met appelen geweest. Ja. Maar 31 jaar samen, zeg je. Jullie waren heel close. Ja.
We gingen overal heen. Ik ben nog die gek die pennen verzameld. Ja, ik zag het. Ja, daarvoor kwam ik kijken. Ja, ja. Net als die gek, net als die mensen in Horst waar je toen geweest bent. Ja. Nou, dat was ook aanvankelijk een heel tragisch verhaal. Ja. Alleen, hij is er door stamceltherapie, stamceldonatie van zijn broer, meen ik, is hij er bovenop gekomen. Maar kende jij hem ook vanuit de wereld van de balpennen? Ah. Ja. Hij was een soort secretaris bij de pennenverenigingen. En nu doet hij alleen nog voor de vereniging de recyclepennen. En ik heb 2 september heb ik hier de beurs. Hier in Rooi. Balpennenbeurs. Ja. 2 september. Ja, Oké. in de zaal. En dan organiseer je zelf. En dan zie ik dan het andere verzamelaars weer. En ja, dat is een beetje mijn hobby. Ja. En dit doe ik erbij gewoon omdat ik dan, je krijgt aanspraak aan de deur. En af en toe komt de kennis langs en dan, maar meestal zit je toch alleen. Hey, Niet met mooie plantjes, hè? Ja, wat is het verhaal van de Jij hebt geen groene vingers, Peter. Nee, niet meer. Nee. Niet meer. Oh, voorzichtig. Gaat het wel goed? Jawel. Oh, oké. Rugklachten. Rugklachten. Maakt niet uit. Hé, maar hoe heette je overleden Gerda. Gerda? Waren jullie getrouwd? Niet. Dus het was je vriendin. Ja, we woonden samen. Eerst in Weert in de flat. En toen hier. Hier zit ik al vanaf 95. Hey, en een vereniging of zo, is dat niets voor jou om misschien wat meer onder de mensen te komen? Nee, dat is, ik ben een beetje, ja, moet ik zeggen, niet mensenschuw, maar ik woon hier. Het interesseert me eigenlijk niet wat er hiernaast gebeurt. Je bent op jezelf. Ja, heerlijk. Okay. En je vindt het fijn als je mensen over de vloer krijgt? Ja. Of aan de deur? Niet te veel. Nou ja, maar je zei net dat als ze pakketjes komen halen, dat je het wel leuk vindt om even ja, af en toe de een praatje te maken of zo. Die doet 5 minuten en de andere die pakt het aan en die is weg. Ja. Maar er zijn er ook bij die staan 10 minuten een beetje te zeven. Oké. Dus dat maakt me helemaal niet uit. En het is maar van 4 tot 9, dus en dan 5 dagen in de week. Ja. En dat is meer dan zat. En de weekenden heb ik gewoon vrij. Maar je bent wel een onweerkijker. Want je maakt de deur open en je zegt, hallo Bas. De laatste tijd niet zoveel meer. Toch er was wel, maar ik ken het programma. Oké. Nou, je zei wel, je wist meteen mijn naam. Ja, tuurlijk. Als er een andere woordvoerder bij komt, dan moet ik daar ook de naam van kennen. Hè? Wat heb jij met Indianen, Peter? Ik heb, ik vind het Indianengedeelte, de cowboys, de country, daar ben ik gek van. Harley Davidson gebeuren ook. Ik heb geen rijbewijs, ik heb geen motor, niks. Maar dat heeft mij altijd aangetrokken. Ik heb een verzameling met adelaars. De verzameling van de Labradors. En dan de pennen. Hè. En de pennen. Dus je bent wel een beetje een verzamelaar. Niet alleen de pennen, maar ook... Ja. Ik durf het bijna niet te vragen, maar mogen we daar iets van zien? Ik wil het best laten zien. Alleen ik heb even een probleem. Ik heb hier een scootmobiel in de gang staan. Dat wordt een beetje moeilijk kijken. In de kamer kunnen we kijken naar het gedeelte wat ik heb staan. Van de adelaars en zo. Nou ja, ik zie daar bijvoorbeeld ook staan. The Eagles cry for its people.
Dus die, ja. Een adelaar is mijn, bij spreuk een levendig ding. Mogen we even achter jou aan dan? Ja, Ja? hoor. Ga jij voorop? Ja, als je me niet bang bent voor de labberdeur. Moet wel de deur dicht doen, anders... Dat gaan we... Mitch, Ik maak het wel. Mitch die is van alle markten thuis. Die bedient het en een camera en tegelijkertijd maakt hij de deur dicht. Kom even binnen. Ah. Is dat Cindy? Ja, dat is Hey Cindy. Cindy! Oh, wat is dat? Hoi, hoi.